Suru TV, Alston Sayang is signing in. En vandaag zijn we hier in Sophia's Lust. En toen we talk about Sophia's Lust, dat we talk about de gang. Van je kara a rapper drapen ook toe. Dupa. Ja, we zijn in de buurt van Dupa. En wanneer we praten over Sophia's Lust, dan praten we aan de zijde richting Tegua Koroni. Dan heb je Andika, Nikeri, Guabakasi en dan heb je dus dan Kwata en dan heb je een beetje aan de gedeelte aan de linkerzijde. Je komt hier, kan je bereiken via de Hendrikstraat en dan je haar committee Langa en dan je met Sophia's. En tot mijn verbazing, dan een gedeelte DP die geasfalteerd en je hebt een gedeelte dat niet geasfalteerd is. En de vraag is, waarom is hier niet geasfalteerd? Omdat de mensen last van ondervinden. Je rijdt wagiko mooi in zee en op een gegeven moment je op een gedeelte pinno die geasfalteerd. Ik zal jullie meenemen. Zoals u ziet, dan hebt u hier de weg. En kijk, je hebt dus dan hier dan een filevorming. Een filevorming. En zoals u ziet, dan heb je dan hier dat ja, hier niet geasfalteerd is. En je vraagt je zelfs af, maar waarom? Het gaat om ja, ik zou zeggen een lengte van ongeveer 1 kilometer. En ja, vele mensen ondervinden last van, maar met name ook het verkeer. Isabi toch, want de asani asfalteerde, asan moroshwiti. En we hebben enkele sprekers hier die ons te woord willen staan om eigenlijk aan te geven sana een probleem jaso in Sophia nanga geasfalteerde gedeelte. We hebben hier Gandala kennen we amana ook toe representing VCB. Gandala mi konja so mga yurei konja so en urei konja street en op een gegeven moment want gedeelte deze no de geasfalteerd. Isabi toch Yusrefi eta in Sophia's Lust van je ervaren situatie die zien. Well, als systeem toch, om een jaar met de jagba bijna koutaki 30 jaar, 40 jaar met de jagba. Maar je hebt een probleem die zie, en no wat is habito. En dat is taki, betre muskoina ghetto, de mam zet aan in passie, plus de mam zet aan veld die de ghetto youth is habito. Want we see bij wanneer wagi in een planja. You know, make langa wagi wanda sang de passi no seti. En die de man ko set de passi tu. De man zet de baka passi, de man no zet aan mindri passi. A hoeveel extrefi de man no zeti. En dat zei ik sa, if de man make een plan moro, voor zet Sophia kom make bleu uit direct. Is habit ook, make san mooi direct. Make de man asfaltera passi, make de man ook botigel a passi moro. Want botigel na mofodoro, en ook die passi, is habit ook. Dus de man creëra ghetto boom en de man make kopota fire gi de ghetto youth in na veld. Make de ghetto youth de shooting want dat zei ik sa plus de man make a tribune to gi de ghetto youth. Okay, maar voor sugo na tribune ku hora sani ifa tapa pasidisi. A pasidisi olanga a pasidis deso. Well, me de malek me jano tumsi uruma in a plan dus dat zei ik sa na samishi na dat mi konftaki sabito tak one probleem de jasa bijna de man Sophia's refi no aben door tak so wasanepsa en bijna no asman no be apma model voor tak so come uit anga so snap en wo fet guleti tak bepaalde san ne gobu ina getu dus na daarom mi chara model kon fu lukusa wasan wani isabito dus kan de na dormi a plan mus bleu tu wan na jami gro tu isabito jami khoboro dus. En zei je denkt sana arida zei de man die si no asfalteer apisi jaso you go do na vraag ifa sana a problema zei de man no asfalteer gedeelte die si. Well, dus teere ik batok de is ja probleem toch dus you denk is refeta kanga itak ma zei de man no asfalteer asi ja jongo zei de man lib asi ja so wanda is taki luku dape desma dape de shwiti dape desma de shwiti ma ayestaki ma seiden a mindri pisija no mak de shwiti dus altijd desma fum de inabita isafatok en dat zei ik sa mi kotakenti de mek dema puru inabita isabitok mek dema puru inabita dus na daarom mi konanga opstellen ja tide take luku ja wo kwa Sophia de yusre fo systeem fa passi isabitok dus dadelijk daar wo going see na veld see de isre fo shi a model i begrijpt ook dat je model. Want dat je kan je tronje je vader wat heb zet ook je tak trouwen rij na passes refisi ja passe rij. Dus dat zei ik dat de mam zitten met orde koina.
Mek ordo ko mek ako ina model. En te abe over Sofia, isabi toch, kunnen we zeggen Sofia nou een kinderrijke buurt? Wel, nou, een kinderrijke buurt, ja. Ja, en van alibi serefide in Sofia, alibi dret ook toe lek sadema etaki? Wel, lek val asan komoro tranga so da moro dret, ja. Wanda omensan san obe vind de plaats no. Isabi toch? En van de jongeren jaso, soort sport, soort accommodatie de jongeren abijaso in Sofia. Sa de man kan doen te bakan na of na suso de tapstrati. Wel, na daarom ik kon nga opstellen ja nga mosani fu konta ki e sai rikasa mek de man set. Dus wis de man no man gide get youth money of sang, maar mek de man mek de afel gide man na a sport sang gide man mek a des. Want dat sang de man kan doen nga den talent tu, talent de ina get to en talent laija isabi dok. O men talent full get to youth de ja. Dus sai rikasa talent serefi kan chari go aka make tu isabi to. Dus daarna dat me wan so de man make de man no broka get to tumsi. Dus me de san samu make get to blue make de man setengi de get to youth. Make de make get to blue. Wis money no de man apresi blue a de moi. Maar if money no de apresi broko I get say moro de wan free de presi. Isafa to. En terwijl ik de problema ja so in Sofia na nga soort problema Sofia op de kampen. Wel, de problemen na je ziet aquí afanes no de ja isabi to jana ko iko ifo iedereen wasani gwa uso afanes no de ja dus mek de man creëren mek afanes ko ina geto isabi to. En fafa ibeta kasani fu den passi isabi to tak wantu passi broko ete ala de passi ja so de geasfalteerd of de betegeld? De betegeld. En van wateroverlast? Wel, te water konda bepaalde passie. Boy fuck up. Water is more fuck up as aan want luku pe de man be mek dape baka passie dape srefi. Ta water kom. Oh me wagino ma rei dape wanda sang. A passie sungu plus de stone srefi ek mopo. Isabi tok. Maar sinds die de man be kwanga plan ja. Tak de mai ko asfaltera plan mile ko wise man srefi saga do sen ko ingron tapu isabi to dami srefi lu ko tak ma de ma jay clara getu yon sei de man asfaltere wan li si direct yon isabi to ma da sang attenda ti srefi mi be wan stand up ma di mi a yuru no be doro tak ma ngai be miti in attenda fum bigek gide ma item dati dus da be na yur dat de man bo pour de ston jabaka ma isabi dus da no stand up no kon galeti di sinu tak mek de man seteng. Dus is na baka stem ting of na stem voor stem say kon de man kan doen sang you know dat de man lukusa de man do you know. Juist. Je bent de plan die vorige verkiezing bede? Je bent in plan ba? Well, mi no bede no een plan voor verkiezing san in barikan mi na wan mesia fugado isabi tok. Mi na wan man fugado dus pe mi sitak fout if am def taki da metaken. Juist. Maar tebe luka plan soort politieke partij die sterk vertegenwoordigd ja, zo in Sofia? Wel, Aplanja, no, de mestakina Abob, isabi toch, Abob, maar isabi bepaalde mij tekenen zei toe, maar moro voor mij Abob na zei dus isabi toch. Ja. En usually if nou een blok voor Abob, zei de man luku Sofia, you know stel je afvraag dat hij? Wel, isab om een presi life luku toe, maar agers a model o men presi life lukutu ma ina model ya bitaki na desma sa ubige bari na dape de ma yere tak is my bar na se dape isabi tok dus da ayepim kong iba kreep tok dus if na dus na daarom mi kong anga opstel dis tak lukuja o kontida Sofia isabi tok o kotaka about desam Sofia tide want una libisma na se jatu no gandala ubelo ba gesprek dadelijk we hargo na veld we weng des maar even sana emotion voor passie en zoals u ziet dan hebt u hier de straat en wel vreemd hoor dat een gedeelte asfalteert en een gedeelte nog dik geasfalteerd en het is eigenlijk straattegel, maar isap de straattegel panya is dat lastig voor je auto en filevorming.
Weet je, dus we dachten laten we dit gewoon voor u brengen in beeld. Zodat u ook ziet of de ideman kan zien. Want zoals u weet, Kulturu TV, we zijn er eigenlijk om de problemen vast te leggen. Isabi, zodat de overheid lost de problemen op. En zoals u ziet, kijkt u hier. Dit is een straat en het is gewoon gelijk aan eigenlijk een trottoir. Weet je, kijk, we zien een fietser hier. Maar dit op straat. Mineshi principe awatra mus faya karasan ipe awatra mus los migado trottoir banti ja en zo weet u dus ja juist ja You should have tak anokang. I mean, chef tak mi ero kogi ero. Meroka ero. Isabi? Maar de mij go mai buurti pesoso Hindustani de. Anotak me discrimineren. Maar de mij go mai pesoso Hindustani de. Maar luko ja so meroka ero omelisi metegi de mata luko uko mai Sofia. Isabi? Wagi eri ja so isabi ta. De ma desmaka waka sei. Isabi? Eigenlijk sei no de rapel. Nee, Sofia busi. Ikagwa bakasi ala de pasi busi. Luko ja so anokang. Sinds de 31 jaar met haar in Sofia. Sinds 31 jaar met haar capacities deso. Anole. Her Sofia is sungu. Isabi to una awan bon voetbalveld ja so srefi. Isabi no asanom de tak e uka sport. Uka do disi, uka do dati dus. Sami wan so de mata mek de man do an bon san. En tanga no di arogere dis don. No asan de man no do. A ina storigere sami tak do san ja in Sofia dana NDP. Echt naar NDP. Isabi ala de passie voor Sofia, ala de passie en passie uit. Broko. De man neemt maar buurtie op tijd, de man neemt crime op tijd. Maar NDP ting, dat is aan jabe doen. Maar nou de man jako aan het maakt, maar de man neemt doen niks, de man neemt ophaal de gotro. Isabi totaal lang aan een speaker harig, de man emek me go in een kanaal, ego hari. Ego sessan. Aan de kant, dat zal lanti doen aan ammonie voor pay de machine voor dik de gotro. Dan als la van de tijd aan je Congo bakato. En meneer, abab de goed vertegenwoordigd Jaso in Sofia. Isabi no ama fafa buurtmanager Jaso une met contact na ngama tak zeta structuur gunuere. Boy. Sinds die motegi kriere en mi ati. Sinds die abobs don, minasi tak de man doen bon san. Ja in Sofia. De man no doen nek ja in Sofia. Mino leko no asma. Isabi plus de RL schreef voor Jaso, de mij kibri, na paste stemmen kon, dat is de man wan long kon baka na desanda, maar tanga nominatie no man. De man schreef erei saja, DC schreef erei saja, de man kasi tak apasi no boom. Dus de man is Sofia le kwan agustal zo mi otake. Isabi trasi de man zet de vel kon pot kunstmat, nooit de man pot kunstmat voor Jaso, maar de man atak go ogri. De man vet nu kiri, sa patona de sanda. Dus na sanda luko ja busre fe kwam heeft toe vrij rustig, want dat passie no city. Ja toch. Hier hebt u de PKS-bussen. Weet u, en dit brengen wij in beeld voor u, zodat u kunt zien wat er gaande is hier in Sofia. En je ziet, atruk dat. Gewoon naar mij, maar nee, dat passeren, maar gewoon naar mij rij. Weet u, dus de vraag is, itak. Hoe tak ik voelen? Ja maar. Ja. Yes, klopt. En u ziet de situatie hier. We brengen dit voor u in beeld, nog steeds Kulturu TV op locatie. En uno egope de problemen de. En laten we even een kijkje nemen hier bij het voetbalveld. Sana den probleem drapen. We hebben, met wat mati funja zo, met mati rowe, geboren en getogen. En dit is mijn oude school mati hoor. Echte skinja zo. Bijna te mimita masih dawa man vast mi probleem. Ama nafsap sana probleem, ama teke op gimme. Is dat het? Rowe, van jij bent geboren getogen ja zo naar Sofia. Isabi toch, sinds misap you, we go tapa a Paulus school. Faf Sofia srefi. Na so spider mi brada. Mo tegi kring. No de na fa de man si a camera. Bek de man esuku fore tapa pasi. Ma jana chi a blok druk chine. Maar te de man ik kon haal in tapa berem vast niks de mij red. Heer tapa berem dus so boom even no parkeer you agi boom. Na probleem. Is dat toch?
Im luko tak sa EPSA, mi na ja mi geboren ja mi set mi her systeem ko. If je lukt model, one blok dape asfalteer, one blok dape asfalteer. We gaan het niet racistisch houden en dat soort dingen, we gaan het gewoon normaal houden. Maar je moet kijken, het weer de massa egers me, de inabrokopisi. Alla de trama de gewoon vrij, gratis. Dat is een probleem, want te weet ik about een probleem dat u begint lijkt jana a hoeveel. Snap je toch? Maar if you go in a blok, dan is het dat we beginnen nga, like voor u beginnen nga passie. De man kon nga wan bestratingsproject, kooldipsin bij Abba project. Snap je toch? De man klaar, de tobacco passie gewoon kom. Het de man ook klaar, het kan Sofia project schrijven, nou u. Snap je toch? Dat de man klaar, gewoon links en rechts de man klaar. Maar Abba blok schrijven, de man nog go schrijven. Dat we taken about a omtrek, dat we nog in de zeeweg gaan eten. Situaties leidt dat trauma gewoon aan een business. Aan mij liep wagi tapas straat gewoon dus je de gewoon doet zag naar je wagi, voor in een brokopisi. Bisa bedo? Make them a doen aan doen te verkiezen door. Na lik jadi mij door er. Te weet ik about de youth baka. Dat in barika atchimang vakantie edoro zo. Ama mus play. Ama normal play tapa pasito. De si kariu abichi mi abichi. Ino ma make a play tap strati. That if you want to come a Chagua Veld bijvoorbeeld. Ino man reden waarom. If you like biggest mago tapa veld, a grassi wafa veld. Sayu kindi. Da fayo go nanga achimang fuwan yari dat want ang nasukuyo sukama ina grassi da na busi. Krimasan gide man. Mek alasan de netjes dat wat akiti shama na strati da yu abarek fu mama lek ouder ta hey ma bigi president play my alone ta papa si sana a model ma de man set next go here de man te verkiezen door da yo si de man da una gado ja ina blok mi no kori mi brada isap o mes ma etan nga 30 40 ma iwa uso isap o me ching in Sofia ja guas koro bumbu fasi. Ma ino man si tak ayo atchibiri ang of mitro wan sani want amanya kasifeng anero ko no amane fet gu a model in Sofia le de man ka king de man ka Efaf de man sa mushara akarja so na Sofia if de man next de man city ook toe buurtmanager ja RR ook toe de man ati de soort so dat da mi otegi since mi egroko nooit inasap de man mi sap wan fu de man Sami sitak back klets in alang model. Amanda na overloop paru kakara man. En hij weet precies over wie ik het heb. Ik zag geen namen noemen. Maar dat ding is gewoon ama sap over sumami abing. Want mina nga masref ondanks ama na big mami na nga masref ko iwan taki om asem sandi. Isap sa epsa na nga deman. Deman eluku de igisaka. Maar deman vergit pe deman mopo omdat yo fena trapu waka era. Matei fena trapu waka. Hij stop uma pisi. Daya bif saka kon baka eti saka kon na asem sansa igweli bio committee. Want je hebt er niets van gemaakt. De man op een project ja so in Sofia tak de man met een tribune go me brada. Ala kolom stortjere. Tanga dapi. Te de man ek ko krima veld. De man ek ko een big machine me man. Terwijl je like abestuur of een RL lid, een buurtmanager. De man met een community center go ja so. Memang, baik tim bros kotor putih, de boy Sofia lobal. De man lobal memang, na gewoon im sukutak aben sinade. Ikar de man kotak se rekep sa era. De man lobacela tu, isabi. Inaf baik sopi gide man. Maar gewoon kan de idu kotak se rekep sa. If tim bros kotor de tim man kon. Alamaya potuan 400 SID awansi. Amam sorgen gezin, amam nya oso. Maar aroko edu moro netjes, want amam no doen gruba. Futa marata ko pleine tapu ama sref kisman keri. De mama ja veld no daar en het is een week geleden. Je denkt dat nou veld sam mij sinds vorig man. Is dat toch? If ik go net tapu me ma iemand as sref ineshi. Abal sref even skopen aan het door 2 meter want abal garasi he eten na gewoon ama ko duwan sani. Is dat toch? Dat bepaalde sani. Wanneer ko bespreeks maar if de man zitten toch, make de man lukusan fini. Ja, so if me go by me wagi no me no mareng.
Yusref e vola tak ja so na a blok ja wan fila e ori. A passi no boom. Next in Sofia no boom. Alleen kan kon straight kon wan afdeed. Luko mi eta fesi, mine sungu mine tak ai dat make me no maksa. Ma mi abisma na bakasi to. O me tine bakasi. O so na 3 day 4 day de mai kan sungu. Isabi to? Ano mo so if you attack you ekong ab luko omega 2 leaders de man kar comme man. Sa de man edu tangadu. Em luko sa epsa tak de man. Na kun fuko kotis ken giu. Bepaalde man te de man ko in one model. Like familia da if de man benader mi bijvoorbeeld. Dan mi no focus mo rotak na jami bete kimi ne me vergitas pa ede sami abi rede waram. De ma etap de ma ay na ngamoni en na asan dat musawap. Alamang onyawa moni ara mi brada. If amagim tin dusu da mi nya dusu. No amano kien me mami khobre kanigi dusu bung. Mami no nya ni gi dusu. Da mo khobre dusu da mi no do next door. Want if ti de tamara alleen mi jatapu. Na inasem romal modi. Let's make them do a model ya. So, 100% ubelo ba model rowe wa hargo tapa voetbalveld even. En zoals ik heb aangegeven, mas na ekta met Ginega ja. RCG nega, ai. Dus we zijn hier in Sofia en we brengen dit voor u zodat u het kunt zien. Maar ook de demande Tirimasa Etira Kondre dat Roko de Fudu. Ja, want we hebben vernoemen 50% loonsverhoging in de Mangi de Srefi. En zoals u ziet, dan gaan we nu in de Anton Budelweg, Anton Budelstraat. En daarna we gaan een kijkje nemen hier in Sofia van Asanide. En het is altijd leuk om in de buurt te gaan voor de situatie, weet u. En we gaan nu in Vapasi Janing. Alex de Driestraat. Alex de Driestraat. En check a situatie van passie erin. Hup, bam. We kunnen vanaf wat terug dat pedis. Weet je toch? Ja. En sa na probleem in a passie dis? Bigi olo de lekpe amang pot de wagi fin go. Dus te ide genoot sak fuko ina bigi olo. Ina bigi olo. A model no de tag na anoli wele luko asituasi. Is na toevallig amakis wan gas je volg. Maar ja, amang e parkeer ba. Uno up next day gaan we want amang op trakus maar je ziet dat de passe tu passi kon. Ja. Maar toen er kon fight no man. Ja. Una oplossing we zoeken. Klap ja. Oplossing kon ook bungi mi. Moeder. Ja. Ko ala de bigis made ja so na so des made ba as made tap lift man ma wakabung des te oplossing ko ano konfuansi ano lek faganda la benader yu fudoro na unu to ja da amana ning amay sukuf ja amana oplossing am dat amana wa chin fagetu en amas rep up youth in a block true a moment sa imbari katak a chima fokop no de fugwa datra es ni chama ki attack si wa sempeki na een probleem dat lasta fugo pai de kosten. En zo like voor betak de passie sa de man ko batigel go. This now one of the. This now maar pasija batigel mooi. Dat metegi. This now one of the oplossings sa de jako. Uno ne rem ipota da ipota alig ipota mo saka da me sorde ma ipota tak apasi batigel mooi. Toch? Sa batigel ja, laten we even kijken mensen, dit is live en direct, zoals u weet van Kulturo TV. Bam! Zodat we dit voor u op beeld brengen. En kijk, als u kijkt, daar ook een batigel Archie! Daar ook een batigel Archie! En zomaar batigel, ja. Kuldip Singh. Ja, toch? Dus eigenlijk hebben jullie hier over niets te klagen? Nee, dit willen we eigenlijk hebben. En kijk hier, daar zie je het verschil gelijk. Hè. Kijk, een zijweg daar. Ja. En dat lukt een verschil voor een passie sa de man meki na een zijweg. En dat dape een probleem de want de man klinken kon aan want na gewoon de man na kon en alleen weer schreef.
guma keri na nga mooi pak. Misschien de man broskotter, maar oh no, dit is na zeker buurman broskotter. Dit is na de smasref voor de perceel. Dat de man onderhoud a over berm toe en im aba over zich toe. Ja, bigi bonge groja so bigi zijn dus if you like ama seitan ja no ora over zich gisrefi tak yo kring abrasi. Dan ma keri yo kisito. Is abito? Luko de ma ekriere. Toch? Voor de ma hala san op direct. Ja, lek ja asan sa de ma pour uit a gotro a troep, na lek tapa berm. En voordat je denkt, is het een rommel toch? Dus de zijn dat de man luko de mij ko dikki Sofia schreef, you go tro sa de ma edikki sa you on the road. If je aksama tak basman, bon kasanti gim tap me in red no, na probleem. En je wordt ook zo toch bas. Oké, laten we even verder gaan voor de situatie hier zo te Sofia en zoals u weet dat we jaren komt zo live en direct. Nog steeds Cultuur TV op locatie. En ja, soms akan dit ook abem zo druk maar te ude dat ude wel voor los den problemen op ja, den birti. En zoals u me kent dat we go in a ghetto. Isabi toch gandala. Fayesha model fuchara sandisko in beeld want Rui betaki dat ja ano bigi ano populariteit suku de sot sandat. Isabi toch Fayesha model. Well, I'm apletiere ama shiguin mi atita no populariteit me suku tak e me mek suku beginning want isabi toch we talk about a righteous da anego about tak e na ne suku. And true na so adek ba teo taka true anga de sansa weshi da no begine we suku want luku fa bab mali be da pa no begine abe suku want abe singa true tu mada eshi door a true ka fen begine tu ma no begine me suku ina tor disi sabi to kom dat me stak mi abib chi ina ghetto en so wi sot konre go ya bib ching da ya ye denke ko her trafasi to no lek fay be de fosi sondro ching sondro wansani. Maar teko dan asani da is dat im denki moro bigi en ime denki gwa fesi. I begrijpt ook. Ja. En pe we go no de? We go richting na veld no lukwesi ala de mai play. Transje systeem van grasi dek ba van verte je va bigi ba. Ja, ik heb even wat tegengelegd maar toe de drape dat we checken situatie mooi. Ja. En dit is de situatie al hier te Sofia. Toch, dus heb je wat te vermelden, dat we bij u link op even snel, dat we kunnen naar uw camerateam we check out zijn de problemen, want het is belangrijk dat eigenlijk we kaarten problemen aan voor een blok. Yes. En nog steeds Cultuur TV hier op locatie. En zoals u ziet, zoals de heren hier van Sofia's Lus hebben aangegeven, dan Udena voetbalveld voor Sofia's Lus waar ja eigenlijk Asan moest de sportaccommodatie. We hebben wat tegenlicht, maar laten we even kijken. Hoe we samen op het veld. Moteka shot via DC. En zoals u ziet, lang afveld DC Mai Roe. Afveld ja, mij nog geen week. Laten we zeggen een week tot 1,5 maand kom mij. Because je want je tractor bij de tapping. En daarna de man voor openbare grond koharen. Is dat beter? En de agressie? Luko ja, even nou een veld zei je mij bijna mijn slippers richt me nou maar zie. Luko de man dat ik play voetbal, maar de man gewoon de man ik play voetbal omdat de man loopt aan voetbal. Maar if je luko go na atrasi. Dat zie dat je is je tak boy na abusi saya je dape na asem hoogte jabe. Klopt. En als je het aan mij vraagt, een tractor no moest mij ja. Dat me taki dat make me be konanga voorstelbaar. Wat met je de band die het voor een tractor. Dus eigenlijk is na echt is gekkemanswerk ja. Omdat is absane. Afveld no de in een boom situatie ba en no de een boom conditie en no stabiel ba. Dat je koffer niet te gaan moro. Want luko ja no de. I want te kwa interview ma ino mango. If me go snap chimoro faragi upalo kyo shitak asan sambetegi ano true. Ja gwe. En laten we even kijken. En zoals u daar ziet, we hebben wat tegenlicht, maar als we iets... Boy, mi gado, watra.
Iya. No, adrasak ma. Ino ma wakago moro fara luku de man ko. Luku dapet apa ko. De ma harak ala agrasi de man epot tapon ipijasu. Ja. Terwijl, if ik de man voor Sofia assistem, hebben we alles om het te doen. Harak inaf bij goeie, want allemaal op harak ka oso. Ja, klopt. Huh? Mana a machine, a olie u afan hudu, a power u afan hudu. Ala de man sa de in a system sa ehora beleid. Make de man focus. Ja, en misschien mi pata e bigen ya wat raja. En jou wat ra, dat met tegen dus fire go. Wabif trekken terug. Wabif trekken terug. Isabi toch? Je bent een net tak a veld fout helemaal. Isabi toch? Eigenlijk heeft Messi een model die dat eigenlijk oké, nou aan die geveld. Isabi toch? Maar eigenlijk een kunstmat. Eigenlijk, je refresha systeem, luko. Alleen ten de mannen kan nga boom bigi tractor tapa veld, kom mij a veld. Want de sporen sa etang, e fokop enkelo draai walo san kampsa. En een systeem dat fout. Want laatst de man bekom je benader de man tak eere, us refreshi toch. Want dan, a tractor schrijf ben vast urenlang ja. Serieus? Urenlang a tractor ben vast hier. Nou pick-up volgens mij de man jurkong. Fuko haraman poro. A system fout so, isabi to. Wan luko den spora, yes she use refreshi. Luko, yes she deng. Asan fuck up so brada. Ja man, en dan in a project disi. De man poturoko giden politieke partijen san de aan de mag nonde. Isabi to, dan men iemand van F-Euro koji. De hem ik wan gebaar kom toe. Isabi toch, wins anong atum si bigi kabar, maar a sportcomplex setengi a jeugd. Want de malek mi jana urumang ba, maar de chiman sa ekong ami baka. Mek de man geniet valibi. Isabi toch, de man moest man geniet. Messi wa sani de drape wan basketbalveld, maar dat de wel in een goede conditie? A basketbalveld disi. Luku pe den bucket de. Ja. Want tegen de dus unomang go drape asonges. No de. Maar jus refreshi. Tak asan nuno de atustansa a system dat de ino si tak na sal de mange play tapasani ana basket ne play dape moro want no alinga no de no ambekot Lucas Speeltuin jame ko nga mipchin sneke longkong mabif har mipchin puru jompo gwang mipchin isabito a system fout so brada bek de mambe ko amoitigu dus uno wan kos no amang une kos no amang mawe accident man grand tangi if de man kan tuan san gonu ja so tap a dus mis de man do furugu ma mek de man seta a sport system gonu tak de a jeugd kan geniet de man kan kom bakan na de man play mooi flexibel want asan same chita pa vel janu if i kolon sumar you enkele drai de malek mi jana fiteran we gokba. Maar ik ben toch blij dat Uno, want eigenlijk komt taki de manat naar de jongeren toch, maar Uno na a mindri wang. Isabi toch, en mi beriti tak Uno de mindri wang eigenlijk is suku fu push bepaalde sani gideng yoni wang sa egroko. Isabi toch, dus mijn complimenten wanneer het daarover gaat, omdat furu yune resma etakere uan setengi de chinengre. Isabi toch, kan de chinengre aan een award, want furus manoloban award nengre. Isabi toch, gi a jeugd. Isabi, maar hier is een kinderrijke buurt. Om mijn kinderen kan de in een blok ja zo. Boy, na duizenden if me berikan en na sa dusung chinengre kleintjes, jeugdige kinderen die hier zijn in het project. En als systeem, if isabi de mantaki, jeugd van vandaag is het volk van morgen. Isabi, en if je nou luka jeugd, dat je nou luka is refi, want na jeugd moest luka you, later teko oru. Isabi toch? Dat if je roko takru na jeugd, a jeugd roko takru na jeugd baka, je begrijpt me toch? Daarover as aan economie, luka situatie van veld, luka. A hersan grong, a gersan wan kouwe ja. Bijna no aan to bulu, if mba bulu mi beko lus den janyang grasi. Ba ano kouwe play ja. Energie, luko dem chima fa dem ailong. De man man play ja bong. De man fosi a veldi. Isap omenteng na unus refe piki money e wai na nga oru want to gras machine de we maya veld na so we setem chimching. Man hoe de man set wa her system ja. Pe misref ne begreep sa epsa ina system sa de man set ja. Dus nou een klik jou wang sap sepsa. Unu lek de man fa plans refi. No man sap sepsa. De man hoorde chim chim ching
vergaderen in hokjes. Maar uno no man sap say sa in a plan. Maar waarvan na uno na de man fa plan, na uno de man benader, lek fayu console kulturu TV. Isabi was stellen zero prijs en we gi grand tangitak ikong fu mek asten fu guadoro. Want yo charengo tap moro bigi planga, tap moro bigi stage. Isabi toch? En we ga grand tangi. Hey, no man, enough respect if you abe apwan boskopu kort tot slot gi de edemang sadat bode. Arki de edemang luku une fight no amang. Ma alamang esitak asan tranga nununde. Mek deman suku fu pot asan in pressure cooker me kasan safu chinso wat in wan san satranga kan safu. Alasan santranga e safu. En mek deman safu a system chinso gi a ghetto youth. Want a ghetto na a bigi cross. Sa e ondersteun deman. Kan de te deman dong ba deman no sap dati. Maar deman a ghetto van hoe doe dat deman saba ghetto commit a ghetto. Want deman commit a ghetto. Die deman be aba ghetto van hoe doe. Maar hoe deman dek ba tap deman posisi. Dat deman ages deman vergit a ghetto. Maar mi no want tak deman vergit a ghetto. Me begi deman grand tangi. Mek deman memre a ghetto. En denk je dat a ghetto doe een bigi bijdrage mek udoroja. Mek deman ko set systeem gi a ghetto. Mis deman no man set alasan. Maar 50-60% de man kan zitten. Want de man tore zitten. Dat me begon tegen de man. 100% wagwa Rowi fo sutape na nga gandala na nga iwap ito mga mandrape sa mga bangkwasa ni Rowi. Kort, sa yushi sana yubos ko po komita regering. So, puro mino abif tegi de man. Wat saneng mi otak mine begi de man. Want begi na gado we begi. Ma a verzoek a bigi. Tak say de kep sana lek fatra maf mi tak if de mama go wan banku %. Toch? Dat we si tak wan bawi geen meki. En mi sap tak in Sofia les jaso. De mama te ken mi tak. Malay jasa afiri ji a blok. Want fos de man be wan doen ube doen ba. Na nga uru brush cutter gras machine ube doen. Dus a verzoek na de man tu na uno vergiti pe a je pig mopo voor you kan desa you de tidi. A verzoek na. Yep unu. Bijna unu e granik ba ina model. Maar de chiwan fu say kon. Mek de doro. Sa de mus doro. Dat na verzoek jere. En te met takimi net tak go gericht na een bepaald systeem. No. Alaman sa de dape. Zolang ayu aba makti fu man tak wan sani. En do wan sani. Do engi unu mek asan wakaguno. En big up jullie Cultuur TV always. Ja maar zeker. Gandala, wat tapen na nga you? Want you set a model tak say di ka sa kugoy na block voor me. Gandala, sana you boodschap of sana you verzoek komit a regering disi? Wel, luku jai sabi to uno lop karne wanda we staka karne san echawan sot santu. Echawan bura echawan sot sanko. Mada luku jai na wandi si da otakanga edemang serefi chan tok chan mekama luku kona se idisi tu isabito want o memone speni na kondre o memone isabito ma sawe du ja une want takina amonim kona gi unu want ka presim seti isabito kwanta o men for kisem sak ba estake no dus mek de san seti no ma gi dep chimang we say ano de gi unu lek de bigi wa ma gi dep chi isabito dus no fosu kotentu da o guina nesi ifa dabakada da ogwa bakasi da yo yere moro fara a tronche cha model to uno ma wakago da si ineshitaki na dor afel serefa olo luko ja yestaka si dat serefi bem de tribune bem da pe isabito iya to dus de mama seref no man ko luko wan balja I pas seref no man lek famina da di de ching bada bena pe mo gos pe mims don temanga de chinko mis refelu kota pe mims doyo ya bif kwa ngai charden stool plus va agrasi de ager lek da nga las ya bif kwa nga de ching mano da kano shwiti so ma sai rikasa dus no u begin nek asan komo bisabito dus wogo mit moros ma wan mi wano man ma wama ileta faya meka asan leti meka sango isabito. Nee, maar sowieso onze complimenten naar jou toe, isabi toch takihara sandisi. Want usitak asting fu afolog dat na moro belangrijk wang. Dat rapi asane bigi na wa interview en asane na wa revolution. Isabi toch we blijven het zeggen dat de edema sa etira kondre unu echara nyusu kong de probleem kongi you fu you losse op dat want tak na yepi ook toe. Isabi toch. Dus kugo even
drape na de mang, dat we lukken sa situatie drape egi. Dat we go dape. On that. En zoals u ziet hebben we de andere zijde genomen van eigenlijk het sportveld. En als u het aan mij vraagt, ja boy, if you look at jouw afas van de tractor of de biggie machine in mijn asani, dan zou ik zeggen ja, het is ja, niet de manier, niet de gewenste manier. Toch? Dus, en zoals u ziet, dan zijn we hier op de blok en de mensen zijn, of de kinderen zijn hier aan het voetballen. En als u het aan mij vraagt, dan had ik liever hier een kunstveld willen zien hoor. En als u kijkt naar de grootte, dat toekunstveld ik kon ja. Maar ja, wij zijn niet degene die mogen oordelen. Dus we brengen dit voor u in beeld. Dit is het beeld van Sofia. En dit zijn de kinderen hier op een zonnige middag. En zoals u ziet, er is een voetbalveld. Maar ja, eigenlijk was het zaalvoetbal in play. En that's it. Ja. Ja, zo hebben we de jeugd. En ama deja zo in een blok. Isabi, big stepper. En big stepper, wacht in big stepper. Oké. En we brengen dit voor u in beeld. En zoals u ziet, dan wordt hier een basketbalveld genomen. En eigenlijk, mine, Shiwa, want er bucket no de. Boy, met hij bijna la de bucket borokok ba men. Plus de man ko ken pot. De man ko ken bakatu men. Je stak no man no de sai let up de sanja op toe. Tak e lukuja de sam boroko umseten baka. Nee, 100%. Ushi a situatie die zie. Laten we even gaan, want we hebben hier stichting die ziening. Well, akabouw die zie. Wel, dat lukken na visie dat pe dat. Lukken na visie na. Want ik heb vernomen dat de voorzitter, we hebben een heer hier die ons eigenlijk de voorzitter komt nou. Hij is niet aanwezig, maar misschien kunt u ons misschien te woord staan. Dat we dus dan gewoon even snel praten over de situatie hier. Want ik zie hier een... Ik zie hier een Sofia's Lus Community Center. En wat is de Sofia's Lus Community Center? Wat houdt dat allemaal in? Het spreekt voor zichzelf, het is een communicatiecentrum opgezet voor de gemeenschap. Ja, en wat wordt er hier, wat vindt er hier plaats? De bedoeling was dat in principe activiteiten gehouden moeten worden voor de Sofia's Lus in de omgeving. De bedoeling was, dus dat wil zeggen het is niet in werking? Het was in werking en na de wisseling van de wacht is er dus een zaken veranderd. Er is een stichting, dat is de stichting van meneer Samson, die erover gaat. En Cedric? Meneer Samson. Oh, geen Cedric. Nee, meneer Alfons Samson. En hij is dus de stichting die de beheersdaad heeft gekregen voor de beheer van de terreinen. Juist. En u zegt voor het beheer, dus hoort dit ook erbij, het voetbalveld? En... Het is het gebouw, inclusief het sportveld, inclusief het speelterrein. En hoe zit het met de conditie waarin het sportveld zich nu bevindt? En... Ja, u bent het komen aantreffen, we hebben de vorige week hem schoongemaakt, maar u ziet, dit veld behoeft een stevige aanpak in de zin van dat het niet zonder meer maaien is, maar het moet volledig grondig worden opgepakt. En dat betekent dat de bodem in principe opgepakt moet worden. Ja. En er is vaker daarover gesproken, maar het budget zelf, zoals je weet, voor sportontwikkeling is niet heel. Dus ik denk dat het een kwestie zal zijn van mensen die dus bereid zijn om te sponsoren, om dit gewoon op een reguliere manier steeds te onderhouden. Want vanuit overheidswegen, ik denk niet dat het
constant zal geschieden. Omdat je moet een budget hebben en het kost geld om zo'n zaakje te onderhouden. Ja. Maar wordt er voldoende druk gezet op de regering om te zeggen van luister, hier is een kinderrijke buurt. Want if ik kwam, sana baka missie jeugdige lai. En op zo, weet je toch. En als je eigenlijk hier tenminste 2, ik zou niet zeggen grasmat, maar dat zou het best zijn. Ja toch, omdat je dus dan geen last ondervindt van water en dergelijke. Wordt er voldoende druk gezet op de regering als te zijn van luister, wat doen jullie voor Sophia's lust? Tenminste dit voor de jeugd. Hoeveel druk kan je op de regering zetten om dit te bewerkstelligen? Ik denk dat het een visie moet zijn van een regering natuurlijk, om dat, het sportgedeelte op te pakken. En als het budget zo klein mogelijk gereserveerd is voor sportontwikkeling, welk druk ga je zetten? Met welk geld gaan ze dat komen uitvoeren voor jou? Dus ik weet niet in hoeverre we in staat zijn om druk op de mensen te leggen dat ze het regulier aanpakken. Ja, en hoe zit het met die sponsoren wat u eerder hebt aangekaart? Verloopt dat vlot of zeg je de mensen twijfelen nog om te investeren in Sophia's Lust? Kijk, Sophia's Lust is voorheen bestempeld als een moeilijke buurt. Maar door de jaren heen is het wel een... voorheen was er behoorlijk veel activiteiten hier, maar door de jaren heen is het gaan verslappen natuurlijk. En sponsoren krijg je, maar op dit moment hebben we dus een economische situatie, dus mensen gaan hun geld prioriteiten stellen met hun geld dat ze hebben. Ik denk dat ze moeilijk gaan zeggen, oké, we gaan voor Sophia's Lust gewoon en we gaan het zaakje helemaal onderspoelen. Alhoewel er behoorlijk veel jeugd is, ik denk dat men zaken beter overweegt van wat is prioriteit voor hun binnen hun bedrijf. Is het niet zonder meer een sponsoring van let's go for Sophia. Alhoewel er veel potentie aanwezig is. Het is een, ja, dus een... En de community center, kunnen we zeggen dat het in verval raakt nu op dit moment? Want ik zou niet zeggen in verval, ik denk dat het een ietsje steviger moet aangepakt worden in de zin van, als je kijkt naar het gebouw inderdaad, het heeft beter voorgestaan, maar het is een, hoe moet ik dat stellen? De stichting heeft in principe de beheersdaden die voetballen en zou in principe het zaakje goed moeten aanpakken, maar in economische zwaartijden is het moeilijk dat je zelfstandig een heleboel kan realiseren. Dus de overheid zou in dit geval heel veel moeten inkomen om het zaakje regulier te kunnen draaien. En er zijn inderdaad veelal pogingen geweest om dat te doen, maar het laat veel te wensen over. Het laat veel te wensen. Het laat veel te wensen over. En u bent u zelf van Sophia's Lust? Als ik Ik woon in de straat hier. Ja. Goed, en hoe is de situatie in Sophia gewoon van uw zijde bekeken hoor? Sophia staat bekend als een moeilijke buurt voorheen, maar door de jaren heen, met de komst van de kerk, met de komst van stichtingen, is het door de jaren heen gaan veranderen. In die zin van dat we dus van een beruchte buurt de transitie maken naar een iets betere buurt. En een community center in dit geval zou een heel belangrijke rol erin kunnen spelen. Maar het is een kwestie van visie hebben en willen doen. En is dit opgezet tijdens deze regering of de vorige regering? Het is gerealiseerd zoals het daar staat. Het is in 2016. Het is een projectinitiatief geweest van de stichting Sophia, dus een omgeving van meneer Samson. En de mensen hebben het project geïnitieerd. En inderdaad, beginnende was het heel draaiende. Er was een volledige wacht hier. Je had dus de militairen die de wacht deden. Je had de militairen die de wacht. Er was een coördinator, mevrouw Groenveld was de coördinator. En je had natuurlijk een beheerder. En het ging best wel. Het verliep best wel smooth. Ja, maar na de switch heeft de stichting dus de beheersdaden. En het gaat nogal stroef, laat me dat zo stellen, met de uitvoer van activiteiten. En er zijn herhaaldelijk pogingen geweest, maar het resultaat heeft nog, zoals ik het al zei, het laat nog een beetje te wensen over. Ja. Als u een oproep had naar de regering toe, wat zou dat zijn? Nou, de regering ziet het. De regering ziet de potentie. Dat is de men noemt de grassroots. De potentie zit er sowieso erin. Maar als je niet investeert in je jeugd, dat betekent dat het mis kan gaan. En het kan behoorlijk misgaan als je niet investeert in de jeugd. Kijk, we hebben hier een sportveld. Kijk, de jongens. Het is pas vorige week gemaaid. Maar u ziet, het fundament van je veld is slecht. En waardoor, als het weer heeft gerekend, is het weer een modderpoel hier. Dus de jongens willen in principe bezig zijn. De dames willen ook bezig zijn. De gemeenschap wil bezig zijn, maar je moet willen investeren. En als je zegt dat de jeugd de toekomst is, dan moet je best wel wat erin gaan investeren. Want het gaat echt niet van zichzelf komen. Ik begrijp dat de regering niet met alles in kan komen. Je hebt ook dus partners die daarbij betrokken moeten zijn. Maar dan moet er gezeten worden en de mensen bij elkaar roepen om de buurt
om de buurt om te meer te ontwikkelen. En in dit geval, als het hierbij mag, dan moeten de mensen ook oproepen om meer oog te hebben voor de mensen van Sofia's Lust. Dat we in principe de potentie is er. En de mensen mogen zich aansluiten hier, want we willen de buurt weer naar een grotere hoogte brengen. Thank you. Het was fijn om een gesprek met u te hebben, zou ik u zeggen, en om ons te woord te staan. Dus thank you voor de, ik zou zeggen, de Community Center of Sofia's Lust. En Culturo TV en we zijn nu aan de achterzijde van Sofia's Lust, waar we gewoon enkele mensen random gaan vragen. Sadesma fin voor een situatie en sadesma wan shikenki jaso in Sofia en wist je wama jaso amai bij wan business van kami berada wo fali gelijk aan isabi tak sa you be wan shikenki jaso in Sofia kor. Dus dat begint eigenlijk dat we beginnen veld voor no de. Beginnen? Een veld voor SV Sofia, dus hij is blab. Sabi to na bijna om een jaar ik begin de mango stort want toen ballen kolompot dat ik na tribune na no grasmat no veld dus na if un play een baladoro se wego we hebben een actie voor een van sande wan jepi suma mang sabi dat de mek dema seten go dat en ating sa a veld is bedrai so ting a veld is bedrai orshi boy atendis boy sa bedrai boy mina ba anto dat hier dat som im karom op de orum af mi kom ik dema ai maar you schrijft playbal tapa mi player na SV Sofia mi de na mek dema sap SV Sofia tak na ai na was weer wasen maar lobby respect dus you eigenlijk naar veld na veld wan na moro san lai ma normalis ala no de ma san lai we sungu maar we pot bijna 5 stong wel ook toekomst mika de vrij ik me las furu dank je no 100% uyere wan van de dak funjaso en we gaan tapa blog en zoals u ziet hoe dit tapa blog jaso en we gaan ook aan deze heer vragen van wat kami brada everything alright je tapa blog sa you be wan si graag kenki in Sofia boy wat heleboel def kenki jaso er bijvoorbeeld een voetbalveld. De man bezit een veld dat de chima beka play in een netis reef toe. Want fire no de. Je sabi toch? De man krima veld op tijd. Want wat bigi gebouwde dape maar bijna niks hoe ne doen nanging. Bete wat kunstveld bij de dape. Ja toch dat de chine geniet moro. Yes. Zie je soort san dat is je bij wansi ete kenki want misschien tak jeugd in blok. Ja, boy, moro mogelijkheid zijn moest de dit ding. Bijvoorbeeld, lief voor afveld, terrassen in man die ook tot bij de ding kan gewoon niet. Damme, beslagbal. Ja, karate, alle de soort zijn dat. Is dat het toch? Ja, de passie. Je ziet de passie toch? Ja, Boroko wagi gevaarlijk. Naar de zand, dat toen bij de mam city. Ja. Respect me brada, mi be lobe tak lek ma fa block isabi tak gegi you meaning sa you be wan shi kenki fa ka mi brada we shi wa mai hore ede jaso des mi denk tak ama se mus denki tak boy sang sot antwoord mo gi sang kan drai tapa block sa you be wan shi kenki in Sofia well boy mo te gi look here isa uno na nood weer we klagen altijd luko recreatie nou af de toppunt toe maar noodgeval na moro belangrijk pisiluku even een beetje alleen ko om mensen man maintain de osoja de manier haal de gotroja op tijd sabi toch de man saptak de man plaats wel op chin duikers ja de manier kon verwissel de man petit voor be vroeg toen nu tak de man bem ken de duikers ja maar de man zijn de gewoon heel tragebied sabi toch luku de mere komus de man ding na tieners mesha strati je verstaat me dus recreatie no de gide man de man pot wan gebouw dape aje lek de mij horen gide serevi sabi toch en lek fam taking ba an noodlottig si te alleen kon vooral
O mes man mantain de osoja de sungu watre fise going osoja. You sabi toch? Ja. En dan lek fatra man takere a jeugd. If je no man tjade man kon tapa recht passie. Fout. En faye tjara jeugd kon tapa recht tapa. Ik begin aan recreatie, omdat if de man op een ontspanning dan het rasan de mij denk ik doe. Je begrijpt me toch? Is not dat. Moest kijken in een blok, is dat toch? Alasani werkgelegenheid gidept in een blok. Want als je gewoon een feestje toe, je begrijpt me toch? Dan gaan we ook als de man vindt dat je gewoon een feestje is, sabi? Is alles een soort santi. Je begrijpt me dus me op dat de sant kan zitten hier. 100% bigiwa ube lobeng tak yulek mata pa blok ifa isabi tok yes dong echela ik baroko trangaro komang no trangaro koma ye drink wa biri isabi tok ye kisis king if ano chela we badul bakaro ko is don drink wa sani dami bri tak yusref gi ube dra gefutak eyere a voice fu ageto youth ma commit eigenlijk de yoni wang isabi tok we charen kwa fesi respect me brother power en zo hebt u het gehoord. En we staan hier ook met een dame van Sofia. Weet u toch, mevrouw, wat zou u graag veranderd willen zien hier in Sofia? Heel veel. Wat noem je heel veel? Heel veel. Ontwikkeling, dat nou eerste sani. Een veld voor VC, want er is geen speelgelegenheid voor de kinderen. Next de man doet Sofia's Lus. Next, de man vergiet Sofia. Ajes lek na bakagado ai, ude. De vergiet u nu. Una busmeti. Na lek busmeti de libanga ujasa Sofia's Lus. En als tweede? Want misschien tak na omesma hamer tapa hoe noem je tapa sportveld. En dat is echt iets dat de jeugd zou kunnen vormen, hè? Helemaal. Ja, want je hebt heel wat jongeren. Jong op ching, laat net die daar strati. Ouders snap nou wat tengi dem ching. Begrijp je? De goeie niet nagesproken, maar mesje sepsa. Te veel hangen jongeren op de hoek. En mooi. Is niet mooi. En als tweede? Dat is als tweede toch. Ik heb heel veel dingen. Gouten. Om met gotoro jaso te alenge. Kom hier, osesungu. Meer osesungu. No maar de mij doen no do. 6-9 de mij doen. Ta weer 3 de man ko graf de gotoro. Na te alenge ko. Dat de mij ko graf de gotoro hier Sofia doti tingi na tingi toko. Alles doen ze omgekeerd. Nou, fout man. Duidelijke taal. Ik zou zeggen bedankt. We gaan even nog verder. Voel ik even zang. The voice of Sofia's Lus. Is dat toch? We pe atramande. Kowen maar even snel. Want we zien hier de situatie hier zo. En zoals u ziet, dan heb je hier kinderrijke buurt hoor, kinderrijke buurt. En als u dan mij vraagt, ja, ben vrij rustig in een blok DC. En ja, dit is de situatie al. Hoe dit jaar zo dan kom na taki, pardon. Orsha manifuno, fa kami brada. Sa you be wansi veranderd in Sofia. Boy, eigenlijk na awatra systeem de man veranderd go want in body kan te alenge kom. We sungu helemaal awatra container also. Isabi en una manga systeem on en in body kan asiki giden to. Ja to en je acties refi fa adu contact eigenlijk ja is sungu. Boy. Oi, you know go look at pepe a probleem de na de kokoro de mane halop. Boy, soms de mij halop weer maar de mane halop op tijd, isabi to. De mij halop juist de alenge kom. Isabi? En dat juist affaire die normaal si zei doet ook. Isabi to. Dus no de vader dat de man ko al de gotro op. Dan de mij si zei de mij doet ook. En te ja lopen onder water. Is dat een reactie voor de regering? Boy, de man is gewoon just refereren. Non, teleke wat ragueda. Next, une for stamp de man, is habito aget like de man for gitu jain aget to, is habito. We fuck up ja. Next, une ref de man. Uno na man support de man da petu. Is habito. U baba bribin de man we shitak na so maar. En shitak ja so furu jeugdige de isabi accommodatie de gidepching, sande fudu gidepching wa mishi de lolong gewoon. Boy, niet zo echt jaren, is habito. De man op een soort veld dat pena visie, is habito alla de sand boroko.
de man meke wel lezen nooit moro, de man kom meke nooit moro, de man lukken, isabi toch. Dus niet zo echt een accommodatie de de man tak de man kan doen aan zijn, isabi toch. Moro voor nou also de mij de, nou niks, nou de man doet tumsi, isabi. Tot slot, sambe de je oproep komt de regering. Oh, mek de man doe moeite de man lukken Sofia era, isabi toch, want in body kan tak na, una jawetang isabi toch. Jawetang mek de man lukken Sofia gunu isabi toch, tak Sofia no sungu moro isabi toch, tak ukalibi. Kung ang appreciate jay na gato isabi to tako ka abe buntu lek pa trawa abe buntu isabi to dat uani tako no sumumoro isabi to dat uani bi preto uani bi tapadre to isabi to ya to luku fa watra gurung isabi to luku dape dat no kanto na so sikito so sikito and chine ade sangat isabi to kane uno bigyan kang padraking mak chine No power van onze zijde we bedanken u tak tenminste a voice fu Sofia Slus isabito ucha kona visi want sa uno echa de probleem ko en de mamus go los den probleem op isabito en a voice fu a media na te de politicus kwa imo fodoro da interview jaya bigesen gide mane te de matak arki mga ino taki Jeremy takik Luku saya mandu, te de antwoorden die kong. Ja toch, we takem chinguro met alle respect, maar dat is het. Als dan sana yung jaso tap locatie empower mi brada. Me big up you apart here, me lob demo, me lob programma fi isabi toch, me lob pa chare waka, isabi toch. Ja, ja man. Yes. En zo heb je het gehoord hier en hoe de jaso tap blok en zoals u weet, we go in de blok, we go luku sana de problemen. En de problemen die opgelost te worden. En niemand kan je dus dan komen vertellen dat ja, die no doe, dat no doe. En ik blijf het zeggen, alleen you sap den problemen, so te you go mit dema in a blok, dat de man gide orsi probleem. Dan you osap sana den probleem. En ik zou niet zeggen, no arki de masa etek chuku de masa de een beetje vertegenwoordigd in a blok. Want alleen als je naar de ghetto komt, of de achtergestelde buurten, ga je het antwoord krijgen voor eigenlijk, ja, de problemen in dat blok. Zo, u hebt het gehoord, Alston Sanayang was hier op locatie om het verslag voor u te brengen hier in Sofia. En toen weet ik about Sofia, dat we hebben over een biertie, we noemen het geen ghetto, we noemen het achtergestelde wijken, de maar op een achterstand. En dit is ook Suriname, dit is een deel van Suriname en we hebben dit voor u gebracht. U hebt de situatie gezien van de straat daar, Hoofdweg, we hebben de situatie gebracht hier voor u, hier van het sportveld en ook van de community center. Une oordeel, alasan we liefgeju. Enige wat we vragen is regering, alsjeblieft geef je aandacht, want het zijn allemaal kinderen. En de jeugd is de toekomst van morgen. En if Yunus het in die jeugd, dan Tamara, Yoshitak, a jeugd, we Jerikba, Trama, Ejuk, Tramankiri en dergelijke. Zoek iets voor de kinderen, zodat de kinderen zich bezig kunnen houden met eigenlijk de sportaccommodatie, voetbal, basketbal en noem maar op. Alston Sanayang was hier voor u. Subscribe Kulturu TV. Heb je wat te melden? Wenk ons even en dat zijn we dus dan in jouw buurt om het verslag te brengen. Sayuan, gobung in je buurt na you abasting en anomi abasting. Alston Sanayang is signing out. Stay tuned, Kulturu TV. Unom nee descoto kwaliteit de mai paku anere. Amora gevaarlijk zijn aan de ino atoso. Na teu abiwa. Gedemotiveerde verpleegkundige of wat gefrustreerde datra. Maar siki lai en de masa abasiki, de ma ab money. Nou voor de gek, kan mij storen voor de kerk. Je moet ook zo software aan mij vreemd. Nou, vliegende president. Maar de lasterverkrachting, sameshi jaina kondre. Na so kerkie man. Luku Kulturu TV traga. Milo big pale wat ala de me luka programma di. Saudara at televisi me esuku bos. Me ope bon traga omdat me sisep sa. Maar me demante ko een voorbeeld na uno mo te uno na man van het jaar.